Vandaag wil ik beginnen met een onderwerp niet vanuit een vraag van een van jullie, maar iets waar ik eigenlijk al een paar dagen aan zit te denken en wat ik toch graag met jullie wil gaan delen. Het is een belangrijk onderwerp omdat ik denk dat veel van jullie er wel tegenaan gaan lopen of in ieder geval dat er een keer een moment komt dat je erover na gaat denken. En dan wil ik graag dat je een beetje goed voorbereid bent. Het onderwerp waar ik het over wil gaan hebben is castratie. En de reden dat ik het daarover wil hebben is omdat castratie van huisdieren in zijn algemeenheid, maar zeker wel bij honden en katten. Nou, nu hebben we het over honden. Eigenlijk wel gewoon is geworden. Niet alleen bij ons. Hè, dat kan de reden zijn dat je zegt van ja, omdat mijn vorige hond dat ook was. Mijn hond is gecastreerd. Dat is door de vorige eigenaar gedaan of in het asiel gedaan. Volgens mij door de vorige eigenaar. Mijn vorige hond was gecastreerd. Dat hebben ze in het asiel gedaan. Maar ook bij dierenartsen. Ik hoorde van de week weer, en dat is een beetje wat het balletje wel aan het rollen heeft gebracht bij mij. Iemand zeggen die zei, ik was bij de dierenarts voor de eerste vaccinatie sinds dat ze bij ons is. En de dierenarts die vroeg echt van, en heb je er al over nagedacht? Alsof dat je op die leeftijd al moet gaan nadenken over of dat je je hond wel of niet wil laten castreren. En dat dat blijkbaar de normaalste zaak van Nederland is. En dat vind ik niet. Want er zitten nogal wat gevolgen aan castratie. Sowieso is mijn kort door de bocht redenatie is, snij niet in een goed lichaam. Als iemand na de geboortes van een van mijn dochters of desnoods mijn zoon aan mij had gevraagd, en heb je er al over nagedacht? Weet je, dat is ook niet normaal. Dus waarom zullen we het dan bij honden wel doen? En natuurlijk zijn er redenen voor te bedenken. Hè? Natuurlijk is het niet fijn als je onverwacht opeens een nestje hebt. Er zijn nog genoeg honden in Nederland. Er komen een heleboel honden uit het buitenland. Daar gaat heel veel werk in zitten als je een nestje krijgt. En als dat niet de bedoeling is, ja, dan schiet dat natuurlijk niet op. Dus als het gaat om voortplanting, kan ik me echt wel voorstellen dat je denkt, ja, maar dat wil ik eigenlijk helemaal niet. Maar er zijn een heleboel redenen waarom mensen hun hond laten castreren. Alleen waar we vaak niet bij stilstaan, zijn de gevolgen van castratie. En nogmaals, ik noem dadelijk eventjes een paar voorbeelden daarvan. Niet om jullie bang te maken, maar wel om je bewust te maken wat de gevolgen zijn. Als je ergens aan de ene kant van het lichaam iets weghaalt, wat gebeurt er dan aan de andere kant van het lichaam? Want hormonen worden aangemaakt in je hoofd, in opdracht van andere lichaamsdelen. Maar als ik nou bepaalde lichaamsdelen weg ga halen, wat gebeurt er dan tussen dit en dat lichaamsdeel wat er niet meer zit? Wat gebeurt er daarmee? Daarbij zei ik al, er zijn best wel wat redenen waarom mensen hun hond laten castreren, die ook nog eens een keertje niet klopt. Hè? Ja, mijn hond blaft naar andere honden, zeg je dan tegen de dierenarts. En zegt de dierenarts, goh, nu je er toch bent, zullen we hem dan gelijk even castreren? Nou, ten eerste, testosteron, hè, als ik het heb over, oh ja, dat is wel even een goeie om te weten. Als ik het heb over castratie, heb ik het over zowel reuien als teven. Hè, vroeger hadden we het over castratie en sterilisatie. Sterilisatie is dat de eileiders worden afgebonden. Castratie is dat alles gewoon eruit wordt gehaald. En bij een reu is het dat de testikels worden weggehaald. Kan je ook steriliseren, maar tegenwoordig is het eigenlijk redelijk standaard dat er sprake is van castratie. Ten eerste, testosteron, wat je weghaalt op het moment dat je je reu castreert, zorgt niet voor agressie. Dat hebben we jarenlang geroepen. Als je een agressieve hond had, moest je maar laten castreren. Dan hielp het wel op, maar zo werkt het niet. In meer dan 70% van de gevallen helpt castratie niet tegen agressie. En die andere 30% van de gevallen is meestal omdat de agressie naar bijvoorbeeld andere reuën al zo gewoontegedrag is geworden, dat het hormoon er eigenlijk al niet meer toe doet. Stel, het is hormoongebonden agressie, dus ik reageer alleen maar agressief naar soortgenoten. En dat doe ik al 3 jaar lang. En dat zijn eigenaar dan zegt, nou, misschien moeten we hem nu maar eens laten castreren. Ik ben er nou wel een keertje klaar mee. Dan is het al zo gewoontegedrag geworden dat het hormoon er eigenlijk al niet zo heel veel meer mee te maken heeft. Maar het hormoon zorgt niet voor agressie. Het werkt eerder andersom. Als je agressief bent, wordt er wel testosteron aangemaakt. Want testosteron zorgt voor zelfverzekerdheid. Zorgt voor, zo die zelfverzekerde dames, mannelijkheid. Daar zorgt testosteron voor. Dus daar helpt het dan niet mee. Sterker nog, de meest voorkomende vorm van agressie in Nederland is vaak onzekere agressie. Angstgedreven agressie. Moet je je voorstellen dat alle kijkers
Ik hoor je net aan mijn stem. Hij is niet helemaal jovel. Ik ga mijn best doen om het uur vol te maken. Maar moet je voorstellen dat jullie nu met z'n allen, ik loop op straat, en dat jullie met z'n allen op mij afkomen rennen en zeggen, oh, daar is hij, we pakken hem met zijn stomme adviezen. Als ik de ruimte heb, dan ren ik er wel vandoor. Weet je, ik ben bang, dus dan ga ik er vandoor. Stel dat iemand mij vasthoudt of ik zit aan de riem, zoals bij jullie honden meestal het geval is, en ik kan geen kant uit. Dan denk ik, ja, weet je, de dood of de gladiolen, kom maar door. Dan ga ik er wel voor. Dan reageer ik agressief. Als ik agressief reageer vanuit onzekerheid en je ontneemt mij vervolgens ook nog een keer mijn mannelijkheid door die testosteron weg te nemen, wat gebeurt er dan? Ik word alleen maar onzekerder met als gevolg dat mijn agressie alleen maar toe gaat nemen. Ja? Heb je een heel zelfverzekerde hond? Een zelfverzekerde hond hoeft niet te vechten. Want een zelfverzekerde hond is heel zelfverzekerd. Die zegt van, ja, maar wie maakt me wat? Het is eigenlijk net als bij mensen. Heel zelfverzekerde mensen hoeven niet te vechten. Het zijn de onzekere mensen die zich willen bewijzen. Die zeggen, oh, zal ik je even in elkaar slaan dan? Dat. Maar zelfverzekerde mensen die zeggen, joh, ga alsjeblieft even lekker wat anders doen. Hier heb je wat geld, ga lekker een biertje van me kopen. Maar laat me even lekker zijn. Weet je, die hebben die behoefte niet om dat te bewijzen. Kortom, castratie en agressie heeft geen goede link met elkaar, hoogstens dat het alleen maar erger wordt. Bij teefjes is dat precies omgedraaid. Stel, je hebt een hele zelfverzekerde dame. En die zou je dan haar vrouwelijkheid ontnemen. Dan wordt ze nog zelfverzekerder. En krijgt ze een nog grotere mond. Dus ook daar helpt castratie niet. Dus als je besluit om te gaan castreren, overleg dat dan altijd eerst eventjes met iemand die ook verstand heeft van gedrag. Want dat jouw dierenarts heel veel verstand heeft van het lijf, dat geloof ik wel. Maar er komt veel meer bij kijken, namelijk ook nog gedrag. Ja, dus dat is wel een hele belangrijke. Het schoot me net wel door mijn hoofd, maar daar kom ik zo nog wel eventjes op terug dan. Daarbij zijn er ook mogelijke bijverschijnselen waar we tegenwoordig al steeds meer over weten. En ik heb even een lijstje bijgezocht. En dat lijstje staat op de website doggo.nl. Dus mocht je daar behoefte aan hebben, even naar doggo.nl zoeken, castratie. Dan kom je hem vanzelf wel tegen. Daar is het onderverdeeld in een aantal leeftijdsfases. Nou, ik hoop dat jullie je hond niet voor een half jaar laten castreren. Zou je dat doen tussen een half jaar en anderhalf jaar, krijg je bijvoorbeeld te maken met problemen in het bewegingsapparaat. Gewrichtsprobleem, omdat je hond snel groeit en er is te weinig spierontwikkeling. Want testosteron zorgt natuurlijk wel voor spierontwikkeling. En die hormonen, ook bij vrouwtjes, die hormonen die vrijkomen, zorgen voor een stevigere spierontwikkeling. Dus als je die spierontwikkeling wegneemt en je hond groeit wel gewoon door, sterker nog, hij groeit wat langer door, ze worden hoger en slanker, dan loop je dus het risico op meer problemen met het bewegingsapparaat. Er is een grotere kans op onzindelijkheid. Er is een grotere kans op het ontwikkelen van kwaadaardige bloedtumoren als je je hond laat castreren. Gedrag heb ik het over gehad. Er is een grotere kans op dementie. Er is een grotere kans dat je schildklier niet meer goed gaat werken. Schildklier van de hond. En er is een grotere kans op prostaatproblemen. Bijna alle reuën krijgen wel prostaatproblemen. Niet gecastreerde reuën, eigenlijk goedaardige problemen. Wel gecastreerde reuën, bijna allemaal kwaadaardige problemen. Kortom, je lost één probleem op, maar je krijgt er een heleboel voor terug. Nou, die problemen komen in de latere fase ook nog wel terug. Geldt voor reuën en voor teven. Bij teefjes hoor ik heel vaak dat mensen zeggen van ja, oké, je reut niet laten castreren, dat geloof ik allemaal wel. Maar teefjes wel toch? Want die hebben toch last van baarmoederontstekingen en melkkliertumoren. En dat is waar. Ja, er is een kans bij vrouwtjeshonden dat zij last krijgen van baarmoederontstekingen en melkkliertumoren. Lastiger wordt. Moet je ook niet 10 keer achter elkaar zeggen. Daar is een kans en die kans is zelfs redelijk groot. Ongeveer 25% van de honden, van de vrouwtjes, is daar gevoelig voor. Maar als je weet waar je op moet letten, dan is er maar 1% kans van alle vrouwtjes die daar daadwerkelijk last van krijgen. Moet je je voorstellen dat ik aan jou vraag, en mag man zijn, mag vrouw zijn. Stel, ik vraag aan de mannen, je hebt een 1% kans op tilbalkanker. Vind jij dan dat je ze preventief moet laten verwijderen? Vind jij dan dat je je preventief moet laten castreren? Of, als ik tegen de vrouwen zeg, er is een 1% kans op borstkanker. Vind jij dan dat je je borsten preventief moet laten verwijderen?
Als het antwoord daarop nee is, vind je dan dat je je hond wel preventief moet castreren? Voor het geval dat. En nogmaals, 25% van de vrouwtjes is daar ongeveer gevoelig voor. Maar bijvoorbeeld die baarmoederontstekingen, trouwens ook die melkkliertumoren. De kans is heel groot dat ze dat krijgen als ze een heel actieve baarmoeder hebben. Dus stel je hebt een hond die na de loopsheid nog heel veel last heeft van schijnzwangerschap en dat soort dingen. Dan blijft die baarmoeder overdreven actief. Ze blijven allemaal een beetje actief, maar deze blijft dan overdreven actief. Waardoor dat die kans groter wordt. Dus als je ziet dat je hond na de loopsheid nog heel erg veel verschijnselen vertoont van schijnzwangerschap, dan kan je altijd die keuze nog maken. Maar als je hond redelijk chill, want dat is voor mij makkelijk praten als man, maar als je hond redelijk chill door die loopzijde heen gaat en er verder eigenlijk niet zoveel last van heeft, dan zit het blijkbaar allemaal wel goed. Ja? Dus stel je bent een keer bij de dierenarts en de dierenarts zegt, heb je er al over nagedacht? Of misschien hebben jullie het er thuis al wel over gehad, dat je denkt, nou we wachten die eerste loopzijde even af. En dan is het verder wel goed. Denk er nog eventjes over na. Vraag jezelf af of hetgeen wat je nu doet en wat je ervoor terugkrijgt, of dat dan het waard is. Hè? Het risico op kwaadaardige tumoren en noem alles maar op. Dus je neemt mogelijk bij een teefje het risico van de ene tumor weg en je koopt er een paar andere voor terug. Is dat het waard? Dus vraag jezelf af en denk erover na. Hè? Snijden in een gezond lichaam, waarom zouden we dat doen preventief? Dus neem het in ieder geval eventjes mee in je gedachten. En bespreek het met iemand die verstand heeft van gedrag. En bespreek het met iemand anders dan bijvoorbeeld de dierenarts. Van, wat vind jij daar nou van? Maar wel iemand die in de hondenbranche werkt. Dus kijk even op de website doggo.nl voor meer informatie. Dat is een drieluik. Dus eerst gaat het over castratie bij reuën. Dan gaat het over castratie en sterilisatie bij teven. En dan gaat het om de mogelijke gevolgen. Nou, dat is dat lijstje waar ik het net over had. Voordat je dat soort keuzes maakt. En is er dan helemaal geen reden om een hond te laten castreren? Tuurlijk wel. Hè, ik noemde net al het voorbeeld, als je een teefje hebt die echt bovenmatig schijnzwanger is, na de loopzijd, dan kan ik me heel goed voorstellen dat je zegt van, ja weet je, dat risico ga ik gewoon niet nemen. De kans is nu opeens zo groot, dan vind ik het een goede overweging. Als je een reutje hebt en je woont, nou zoals ik, twee hoog op een flat, en je hond dreigt elke keer naar beneden te springen, omdat de twee straten verderop een loopsteefje woont. Of hij rent elke keer maar over de weg, omdat hij ergens een loopsteefje in de buurt rijdt. Dan wordt hij een gevaar voor zichzelf en zijn omgeving. Dat zou een reden kunnen zijn om je hond te laten castreren. En dan is het ook de investering, en dan niet de financiële investering, maar de mogelijke gevolgen die er later ontstaan. Is het dan waard, omdat je je hond nu langer in leven kan houden en meer ontspannen leven kan bieden? Ja? Dus ik zeg niet doen. Ik zeg wel, denk er even goed over na. Ja? Nou, die wilde ik even jullie meegeven. Hoi. Van harte welkom bij het puppyvragenuurtje. Een hele goede avond. Pittig onderwerp om mee te beginnen. Ontstaat heel vaak discussie over, maar ik wilde hem toch even met jullie delen. Wil je het er een keertje over hebben of heb je daar een keer vragen over? Misschien vandaag, misschien de volgende keer. Stel ze gerust. Dan ga ik kijken voor zover als dat ik ze kan wachten. Voor nu een hele goede avond. Van harte welkom. Mijn naam is Edgar van den Kamp. Ik ben instructeur en gedragstherapeut. En het komend uur, komende 3 kwartier, 50 minuten, ga ik weer proberen om zoveel mogelijk van jullie vragen te beantwoorden. Als ik straks klaar ben en je denkt van, nou, ik zit er nu net lekker in met hartstikke veel informatie. Ik wil nog wel meer weten. Kijk dan vooral hieronder even, want hieronder staan allemaal links naar de website, naar YouTube, naar blogs, naar vlogs, naar de boeken, naar de online cursus, wandelen zonder trekken, naar informatie over de huisdierverzekering. Eigenlijk staat bijna alles er wel tussen. Ja, dus als je meer informatie wil weten, kijk dan vooral hieronder nog eventjes. Ik noemde de boeken al even kort. Die heb ik natuurlijk weer even naast me liggen. Zo is er bijvoorbeeld het ultieme puppy alleen laten handboek. Nou, ik zag net al een reactie van Chrisje binnenkomen. Die liep daar wel wat tegenaan. Maar is succes aan het boeken, las ik even snel. Komen we dadelijk op. Het is de eerste die we gaan lezen. Het ultieme puppy zindelijk maken handboek. Ik had net al even over zindelijkheid in combinatie met castratie. Je pup wordt ergens tussen de gemiddeld 7 weken en 7 maanden wordt hij een keertje zindelijk.
Hoe en wat de beste tips zijn en waar je mogelijk tegenaan kan lopen en wat dan de oplossingen zijn, staan allemaal in dit mooie blauw boekje. Het ultieme puppy bench training handboek. Niet alleen handig omdat je je hond af en toe even een uurtje alleen wil laten, maar ook handig in het kader van de zindelijkheidstraining of om te voorkomen dat hij je schoenen opeet. Nou, dat soort dingen allemaal. Hartstikke handig. Het ultieme puppy bijten afleren handboek. 4 boeken. Alle 4 de boeken zijn ongeveer 75 bladzijden dik. Met heel veel meer informatie dan alleen maar een stappenplan. Hoe dat je je hond zindelijk kan krijgen. Of dat je het bijten kan laten stoppen. Dat soort dingen allemaal. Er staat veel meer informatie in. Heb je liever een e-book? Kan natuurlijk ook. Heb je liever een luisterboek? Zelfs dat kan. Ja? Klik dan even op de link hieronder. Als je op een gegeven moment denkt, die hebben we nodig. Klik op de link hieronder. En dan wijst de rest zich vanzelf aan. Mocht je je nog niet hebben geabonneerd op dit kanaal. Ik zie wat bekende namen voorbij komen, maar ook wat namen die ik niet zo vaak voorbij zie komen. Stel, je bent hier voor de eerste keer en je hebt je nog niet geabonneerd op dit kanaal. Doe dat dan. En dat klinkt heel dwingend als ik dat zo zeg. Zo is die zeker niet bedoeld. Maar het is wel erg handig. Dan hoef je zelf de tijd niet in de gaten te houden. Krijg je automatisch een melding wanneer dan we gaan beginnen. En dan kan je ook nog eens een keertje als een van de eerste je vraag stellen. Hey, hoe fijn is dat? Nou, we gaan snel naar Chrisje, want die had succes te melden. Chrisje, noem me al E, Chrisje en ik. Wij tutoieren elkaar al. Je zegt, hi E, je wilde het niet geloven, maar we maken toch wel stappen met Suzy. Met betrekking tot het alleen zijn. Met de Kong in de bench, wij zeggen tot zo. En als de Kong op is, jengelt ze wat om dan vervolgens te gaan slapen. Ik kan dus weer lekker in mijn eentje douchen. Als dit zo goed blijft gaan, willen we Suzy haar bench verplaatsen naar een halve verdieping lager, waar ze dan een ruimte heeft met bench, mand, etc. Hoe zou jij dit aanpakken? Dat is dan alleen voor de korte momenten dat ze alleen is. Die betekent dus dat ze veilig vrij rond kan lopen en kan liggen waar ze wil, warm, koud. In de nacht beginnen? We gaan de deur nog niet uit hoor, alles op zijn tijd. En langer dan een uurtje, anderhalf uur willen we haar zo niet alleen laten. Het blijft toch een Franse bulldog, hè? Met een knipoog terug. Hoe zou ik dit aanpakken? Nou, ik zou gaan kijken, ik zou dit eventjes vol blijven houden. Het is wel heel fijn dat dit werkt. Je zou even kunnen gaan kijken of dat het jengelen langzamerhand iets minder wordt, omdat zij ook in haar gewoontegedrag komt. En ik zou eerst eens gaan kijken wat er gebeurt op de verdieping waar je nu bent. Wat gebeurt er als ik de bench opeens een stukje verplaats? Oh, is het maar een meter. Wordt ze daar al onrustig van? Dan is een halve verdieping lager nog geen goed idee. Als dat goed gaat, kan je haar natuurlijk langzamerhand steeds wat meer richting de trap verschuiven en uiteindelijk een stapje naar beneden. En ik zou dat in eerste instantie doen op de momenten dat het nu goed gaat. Dus als jij zegt, joh, slapen gaat hartstikke goed, nergens last van. En inderdaad, als ik ga douchen, dan kan ze rustig even een half uurtje alleen blijven. Gaat allemaal hartstikke goed. Dan zijn dat de momenten waarop ik af en toe de benches op een andere plek zou zetten. Dus niet schuiven als zij erin zit, maar nu staat de bench daar. En morgen als je gaat douchen, staat de bench daar. Zoiets. Rustig aan. Alles op zijn tijd, maar ik denk je inmiddels goed genoeg te kennen dat je het toch wel rustig aan doet en alles op zijn tijd. Dus hartstikke goed, gefeliciteerd, goede successen en ga zo door. Toppetje. Ik heb het nu al 2 keer over gewoontegedrag gehad. Hè? 1 keer bij die reu die maar uit blijft vallen na andere reu, dat is gewoontegedrag. Heb ik het nu ook weer over. Gewoontegedrag is wat we doen waarbij we eigenlijk niet meer over nadenken. Lopen is bijvoorbeeld een vorm van gewoontegedrag. Ik hoef niet meer na te denken als ik mijn armen over elkaar doe. Maar als ik er wel over nadenk, dan kom ik erachter dat bijvoorbeeld mijn rechterhand altijd aan de bovenkant uitsteekt en mijn linkerhand altijd aan de onderkant zit. Doe maar eens. Doe je armen maar eens over elkaar en kijk maar eens welke hand waar zit en probeer ze dan maar eens om te draaien. Ik heb geoefend. Ik zag hem aankomen. Maar het feit dat je dan misschien je arm over elkaar doet, wil wisselen en dat hij dan toch weer precies hetzelfde eindigt, dat is gewoontegedrag. Je bent zo gewend om te doen wat je altijd hebt gedaan, dat je doet wat je altijd hebt gedaan. Dat is gewoontegedrag. En als ik nu zou willen veranderen, hè, stel ik zeg van nu is hij zo en ik wil hem graag zo, dan is het nodig dat ik dat 100 keer achter elkaar goed doe, zonder dat ik hem weer op de oude manier doe, dan ontstaat er nieuw gewoontegedrag. Dan ga ik hem op de nieuwe manier doen. Maar als ik tussendoor af en toe even een keertje terugval, dat ik uit automatisme het toch weer op de normale manier doe,
Dan verandert er niks, dan blijft dit mijn gewoontegedrag. Dus gedrag veranderen bij een hond is ook best wel moeilijk. Net als bij ons trouwens, omdat we zo in ons gewoontegedrag zitten. Dus nog zo'n tip om je hond zo snel mogelijk maar meteen te leren wat je wel wil. En niet denken van, oh, wat een schatje is het toch. Hè? Vreet hij mijn schoenen op? Of doet hij dit? Of doet hij dat? Of laat hem maar even lekker in huis op dat plasmatje plassen. Dat leren we dan daarna wel weer af. Als je hem nu leert dat binnenplassen mag, desnoods op een plasmatje, dan loop je het risico dat als je dat plasmatje weghaalt, dat je hond dan op een gegeven moment zegt, ja, plasmatje is weg, maar ja, ik mocht hier altijd plassen, dus dat doe ik dan nu ook maar. Dus gewoontegedrag veranderen is veel lastiger dan nieuw gedrag aanleren. Dus vertel je hond maar vanaf dag 1 meteen wat je wel wil. Ja, niet wat je niet, wel wat je wel. Dat even als intermezzo. Jacob zegt, hoe laat je een Shih Tzu puppy kennis maken met 2 in ons bezit zijnde Shih Tzu's van 9 en 14 jaar? Als ik je goed begrijp, Jacob, krijgen jullie er dus een pup bij? Ik denk dat je wel, ik ken je honden natuurlijk niet, maar ik sluit niet uit dat jou wel een uitdaging te wachten staat. En de uitdaging zit hem vooral erin, omdat je een senioren medehond in huis hebt, zeg maar een opa of een oma, die van 14. En die van 9 benadert toch ook als een pensioengerechtigde leeftijd. En daar zet je een babytje bij. Dus dat wordt een zwaar leven voor de 2 Shih Tzu's die je al hebt. En dus dat betekent ook dat je daar echt wel een stuk management op mag uitoefenen. Dus mijn tip is om ze de eerste keer kennis te laten maken buiten. Dus ga gewoon, er loopt iemand met jouw 2 honden die er al zijn. En er komt iemand aanlopen met de pup die erbij hoort. Dus jullie gaan gewoon een beetje achter elkaar lopen. Kunnen ze elkaar een beetje ruiken. Misschien is er wel een veldje waar dat ze heel even los kunnen. Of in ieder geval die 2 ouderen. Kijken hoe dat ze gaan snuffelen. Kijken wat ze daarvan vinden. Kijken hoe dat de pup daarop reageert. Daarna mee naar huis. Dan komt er niet zomaar een vreemde in huis. Want ze hebben elkaar buiten ontmoet. Daarna mee naar huis. En de eerste dagen zal het denk ik wel meevallen. Het is een beetje afhankelijk van de pup. Zodra dat de pup zich wat meer thuis gaat voelen, zal die ook steeds meer zin krijgen om te spelen. Bij sommige pups is dat trouwens op dag 1, hè? Bij sommige duurt dat een weekje. Loop je het risico dat die zin heeft om te spelen en dat die ouwetjes zeggen van, joh, denk even aan mijn reuma en aan mijn artrose en aan mijn artritis en aan mijn weet ik veel wat. Dus het zijn ouwetjes. Dus die zijn niet meer zo in de speelmodus met zo'n kleintje. Dus ik hoop dan altijd maar dat de ouwtjes even zo doen. Dat ze even een snauw geven. Dat die kleine denkt, hé, sorry. Dat betekent wel dat er een belangrijke rol voor jou bij komt. Dat jij met die kleine gaat spelen. Want die speelbehoefte gaat natuurlijk niet zomaar weg. Dus het is aan jou om ervoor te zorgen dat hij met jou speelt in plaats van met de ouwtjes. Als de ouwtjes niet reageren, is het aan jou om een veilige omgeving te creëren. Waarbij zowel de pup als de ouwtjes gezamenlijk kunnen leven. En de tip die ik dan wel vaker geef, is een puppyren ergens in de kamer. Of als je zoals dat ik heb, bijvoorbeeld een L-vormige ruimte hebt, dat je daar even een rennetje tussen zet of een plankje. Bij voorkeur iets waar ze wel doorheen kunnen kijken. Want dan zien ze elkaar, dan ruiken ze elkaar, ze zijn bij elkaar. Alleen ze kunnen elkaar niet lastigvallen. Ja? Maar een puppyren zou daar zomaar een goede oplossing voor kunnen zijn. Een beetje afhankelijk van de grootte van je hond. Dus management dat die pup niet de hele tijd de ouwtjes lastig gaat vallen. En aan jou of aan je gezinsgenoten, ik weet niet met hoeveel dat je bent, de schone taak om ervoor te zorgen dat die pup voldoende speeltijd krijgt en uitdaging en mentale uitdaging. Dat hij ook eigenlijk de energie niet meer hebt om die ouwtjes lastig te vallen. Succes ermee, Jacob. Ik hoop dat het antwoord een beetje aansluit bij hetgeen wat je wilde. Ik ben ervan uitgegaan dat het jouw pup is. Mocht je nou zeggen, nou nee, het is pup van de buren. Maar goed, dan is het in grote lijnen nog steeds wel hetzelfde. Het belangrijkste is, hou rekening met de 2 pensionada's die je al in huis hebt. En dat daar een of andere jonge god of godin bij komt. En dat zou zomaar hard werken kunnen zijn. Dus dat is echt wel een dingetje om rekening mee te houden. Bij de vorige sessie heb ik aangegeven en bij de mensen die al de keuze hebben gemaakt, geeft helemaal niks, hè. Met management valt veel te bereiken. Maar bij de vorige sessie heb ik al een keer aangegeven dat een hond erbij kan het beste als je oude hond
ergens tussen de 3 en de 6 jaar is. Dat is de meest ideale leeftijd. Even kijken, even een slokje thee voor mijn droge mond. Kees en Matanja vragen, wij krijgen binnenkort een pup, maar hebben al 2 katten. Hoe kunnen we hun het beste aan elkaar laten wennen? Wat je het beste kan doen, Kees, ik bedenk me opeens dat ik vorige week, en volgens mij was dan vorige week vrijdagochtend, exact dezelfde vraag heb beantwoord. Dus je zou ook het filmpje van vorige week nog even terug kunnen kijken. Maar wat ik je wel mee wil geven, ook even voor de andere nieuwe mensen, ik beantwoord hem gewoon. Wat je kan doen als de pup in de buurt woont, is even het shirtje wat je bijvoorbeeld vandaag aan hebt gehad, waar de geur van jou aan zit, maar waar ook de geur van het huis aan zit en misschien ook wel de geur van de katten aan zit, omdat die af en toe even hooi komen zeggen, of omdat die af en toe op de bank zitten waar jij ook gaat zitten, dus die geur zit daar echt wel in. Mocht je nog, voordat je de pup gaat halen, bij de fokker komen, kan je vragen of de fokker dat shirtje dagelijks, 1 uur per dag, niet langer, ergens in de woonruimte wil hangen. Niet in die nestbak, want de honden moeten er wel van weg kunnen, maar desnoods gewoon even in de deuropening, of in de vensterbank, of in de weet ik veel waar. Maar in ieder geval, dat jouw geur en de geur van de katten alvast een beetje bij de pups door het huis heen gaan. Het kan alleen als het een beetje een chille moeder is ook, want je loopt natuurlijk het risico dat de moederhond denkt, wat katten, waar zijn ze? Ik pak ze. Dat is niet de bedoeling. Dus het is ook wel een beetje afkijken en even passen en meten of dat dat kan, of dat dat gaat. Als de fokker zegt, oh nee, mijn hond heeft echt een bloedhekel aan katten, dan zou ik dat niet doen. En vervolgens, als de hond er eenmaal komt, hou hem aangelijnd. Hè? Als je aankomt, even plassen poepen, dan ga je rustig aan naar binnen. Hou hem aangelijnd en loop lekker samen gewoon even door het huis heen, dat hij lekker kan snuffelen, dat hij zijn ding kan doen. Zorg ervoor dat de katten een veilige ruimte hebben om naartoe te gaan. En ik geef altijd maar als voorbeeld deze boekenkast. Toen ik nog een kat en een hond had, had ik ook een trappaal die hoger was dan de boekenkast. Katten zitten graag hoog. Als katten de veiligheid zoeken, vinden ze ook graag hoog. Dus zorg ervoor dat de katten ergens veilig naartoe kunnen. Ook om te voorkomen dat ze dadelijk alleen nog maar op zolder wonen of niet meer naar binnen durven. Dus dat hond aangelijnd geeft de katten de ruimte om ergens naar iets hoogs toe te vluchten, als ze het heel spannend vinden. En ik zei het net al, de eerste dag dat zo'n pup er is, is vaak best wel indrukwekkend en heel erg spannend. En dat kost heel veel energie, dus ze slapen waarschijnlijk ook heel veel. Kijk die eerste paar dagen gewoon even naar hoe dat hij op de katten reageert. Misschien doet hij er wel helemaal niks mee. En misschien zegt hij op dag 2, haha, die zijn voor mij. Ook dan is het best wel fijn als zo'n oudste kat zegt, toek, op zout de kleine. Maar doet hij dat niet, dan komt dus weer het management van jouw kant. Dus als je de geuren alvast een klein beetje uit kan wisselen, stel dat die fokker zegt, gaan we niet doen, dat met die luchtjes, zou je wel even een luchtje, en je hoeft niet je katten daarmee te wrijven en in te smeren, dat het mij heel erg naar kat ruikt, maar wel iets, misschien een kleedje of zo, of ja, inderdaad het t-shirtje van gisteren, dat je dat meeneemt en in ieder geval ergens in de auto meeneemt, dat daar alvast wat extra geur aan zit. Of dat je wel even een plekje zoekt waar wat kattenharen liggen, dat je daar nog even met een doekje overheen gaat, dat je dat doekje dan helemaal achter in de auto legt, terwijl dat de pup bij iemand op schoot zit op het moment dat je hem op gaat halen. Dat soort dingen. Geur heeft er vaak wel mee te maken, en als het lukt bij de fokker, dan heb je echt wel een enorme voorsprong, omdat de pup, als die dan binnenkomt, dat hij dan denkt, hey, die geur ken ik ergens wel. Dat heb ik vaker geroken, dat hoort bij mijn leven. Ja? Dus dat zou je wel kunnen proberen. Geldt overigens ook voor alle paardenmensen. Niet zozeer dat je een paard in je woonkamer hebt, maar als je vaak gaat rijden, stink je kleding, of ruik je kleding, vaak wel naar paard. Dat is ook iets waar de hond aan moet wennen. Dus als de mensen die nu gaan kijken en die zeggen, joh, ik heb pas over 7 weken kan ik een keer mijn pup ophalen, maar we gaan tussendoor nog wel een keertje kijken, neem even een t-shirtje van huis mee. Gewoon een t-shirtje, desnoods waar je 's nachts in geslapen hebt. Als die dat gewoon 2-3 keer per week even een uurtje in de kamer ophangt, dan krijg je die pups die geur alvast een beetje binnen. En tegen de tijd dat ze bij jou komen, of als je daar dan tussendoor nog een keertje bent, dan zegt hij, hey, jou ken ik. Jouw geur ken ik.
Ja, dus dat kan je gaan proberen als je merkt dat hij er als een malle achteraan rent. Puppyren zorgt in ieder geval altijd voor tijdelijke veiligheid. En je kan altijd nog aangelijnd met de pup in de kamer gaan zitten. Wil hij achter de kat aan? Kan niet, want hij zit aangelijnd, hoef je helemaal niks te zeggen. Reageert hij niet op de katten, maar kijkt hij juist ergens anders naartoe, dan is het de liefste, de mooiste en de knapste van de hele wereld. Mag je hem vertroetelen met wat lekkers, met een knuffeltje, met een kriebeltje achter zijn oren. Dat. Dus dan ga je vertellen, als je die katten met rust laat, komt er echt iets veel leukers jouw kant op. Ja, succes daarmee en veel plezier met de voorbereidingen. Hieronder staat ook een link, een pup in huis. Wat heb je eigenlijk allemaal nodig in huis, als er een pup in huis komt? Dus mocht je die nog niet gezien hebben, kijk er dan zeker even. Even kijken, Leen. Nou, toevallig over castratie. Leen vraagt: brengt een chemische castratie altijd dezelfde reactie bij het gedrag van de reu als een echte castratie? Of kan hij nog anders reageren? In principe mag je ervan uitgaan dat een chemische castratie bij een reu, bij een teef nooit doen, maar bij een reu, hoe je hond dan doet als die chemisch is gecastreerd, zo gaat hij ook zijn als die volledig is gecastreerd. Wel als je ervoor kiest eventjes in laten werken. Het kan een paar dagen duren voordat dat goed en wel werkt. Maar in principe mag je ervan uitgaan dat het hetzelfde effect heeft. Zowel qua gedragsveranderingen als qua voortplantingsmogelijkheden. Ja, maar denk nog even aan wat ik bij het begin zei. Waarom zou je ervoor kiezen en waarom niet? Een van de voorbeelden, trouwens, nu we het er toch over hebben, niet zozeer door jou alleen, maar gewoon in het algemeen. Ik hoor wel eens mensen zeggen: nou, ik castreer hem altijd, chemisch of gewoon, als die in de puberteit zit. Daar heb ik tenminste helemaal geen last van het drukke gedoe en van die hormonen. En dan denk ik: ja, dat snap ik, want je maakt er wel in één keer een oude man van. Maar ook daarvoor geldt: heb je dat bij je kinderen ook gedaan? Of heb je die tijd gewoon doorgezeten? En het mooie is: als je in puberteit, castratietijd, klinkt niet goed. Als je in puberteit gaat denken in alles wat hij nu doet, doet hij om te zorgen voor zijn eigen veiligheid. Om voor zijn eigen eten te zorgen en om voor een mogelijke voortplantingspartner te zorgen. Geldt voor honden, geldt ook een beetje voor onze kinderen. Dan is alles verklaarbaar. En dan valt het eigenlijk wel mee met die vreselijke tijd, puberteit. Valt eigenlijk wel mee. Daar komt weer een stuk management om de hoek. Als je een hond hebt die de hele tijd de benen neemt en pas na 2 uur eens een keertje terugkomt en zegt: zo, ik heb zo'n stuk gelopen. En als je dat niet wil, ja, hou hem dan even aangelijnd in die periode om te voorkomen dat hij daar succes mee heeft. Eigenlijk net als met onze kinderen. Als mijn kinderen altijd te laat terugkomen van het stappen, misschien maar even niet gaan stappen. Snap je? Dus het is allemaal niet zo heel erg verschillend tussen mensen en honden. Dus laat dat vooral geen reden zijn om je hond te castreren. Ook denkend aan de mogelijke gevolgen die ik net allemaal heb genoemd. Ja? Priscilla zegt: ik heb een toypoedelreu van bijna 8 maanden. Als ik even naar boven loop of wegga, dan blaft hij de hele boel bij elkaar. Heeft het nog zin om jouw boek aan te schaffen, ondanks dat hij 8 maanden is? Ja hoor, want het leren alleen zijn bij een volwassen hond is niet zo. De stappen daar naartoe zijn niet zo heel erg anders dan bij een pup. Want je doet het namelijk in hele kleine stapjes. Je leert het hem rustig aan. Dus dat zou ik zeker doen. Dus ja, absoluut. Marleen zegt: een fijne avond. Ik dank je wel. Jij ook. Ik heb een puppy van 10 weken, een Westie, en ze heeft het erg met bijten. Alles wat beweegt valt in de smaak. Ik probeer haar iets in de plaats, bijvoorbeeld een bijtring, maar het helpt niet. Ik ben even snel aan het scannen of dat er nog een berichtje achteraan komt, maar die zie ik eventjes niet. Nee. Bijten is altijd zo'n dingetje. Er kunnen een heleboel redenen zijn waarom dat de pup bijt. He, dus ik noem ze altijd maar eventjes kort. Dan heb ik ze 1 keer allemaal genoemd en dan kan ik de rest, mocht er andere mensen zijn, kan ik die gewoon even doorverwijzen. Een reden waarom dat honden bijten, vaak als ze dat 's avonds doen en dan ook in combinatie nog met heel erg druk en over de bank en onder de slottafel, een rondje rennen door het huis en dan ergens eindigen in je enkels, dan is het vaak overprikkeling. Dan zijn ze te druk geweest vandaag of ze hebben te weinig geslapen of ze zijn in ieder geval, ze hebben te veel meegemaakt. In verhouding tot de hoeveelheid slaap die ze hebben gekregen. Een pup van 8 à 10 weken mag echt wel 18 tot 20 uur per dag slapen. Nou, terriertjes, hè, een West Highland White Terrier. Terriertjes zijn natuurlijk wel lekker druk en zijn wel bijtertjes. Als je een hond zoekt die de schoen veters uit je schoenen haalt,
dan heb je een Westie nodig. Dus dat zit er al heel erg in. Terriers zijn sowieso bijters. Daar zijn ze ooit voor gefokt. Dus dat zit er al heel erg in. Het is al heel erg rasgebonden gedrag. Hoe lief en schattig ze er ook uitzien, dit is wat ze doen. Dus dat uiten ze dan extra als ze bijvoorbeeld overprikkeld zijn. Als je merkt dat dat het is, als je denkt, nou, het is inderdaad vooral aan het einde van de dag, in combinatie met door de kamer en drukte en gedoe, dan weet je dus, en voor de volgende keer, ergens heeft ze meer rust nodig of minder activiteiten. Eén van de twee. Even een dagboekje bijhouden, dan merk je vanzelf welke. En als het voorspelbaar is, dan kan je het ook voorkomen. Dus dan zou je bijvoorbeeld, stel, het is elke keer na het eten dat jullie op de bank gaan zitten. Of het is elke avond rond 1 uur of 7. Als je weet wanneer dat het gaat gebeuren, dan kan je een half uur daarvoor, kan je nog even lekker met de hond naar buiten. Even laten plassen en poepen. Weet je in ieder geval dat dat erop zit, dat hij niet tussendoor nog een keertje uit de bench moet. Als je binnenkomt, als het lukt, zou je nog met hem kunnen gaan spelen. Of met haar kunnen gaan spelen, maar vaak lukt dat al niet meer. En vervolgens doe je er lekker met een kommetje waar je gewoon wat lekkers in hebt gesmeerd. Waar ze redelijk makkelijk bij kan. Of een koustaafje. Lekker in de bench. Deurtje dicht. Klaar. Meestal vallen ze dan heel snel in slaap. Mochten ze nou niet in slaap vallen, voorkom je in ieder geval dat het door de woonkamer wordt. En is het alleen maar in de bench. Maar kan ze jullie in ieder geval niet bijten, haalt ze daar haar succesjes niet uit. Reden 2. Tegenovergestelde van overprikkeldheid. Verveling. Misschien denkt ze wel gewoon, ja, vinden jullie eigenlijk wel heel erg saai. Kan er niet wat leven in de brouwerij? Ik heb zin om te spelen. Stel nou dat je denkt, hè, en vaak uitzicht dat bijvoorbeeld dat hond achter de bank ligt en als je dan voorbij komt, dan haha, word je opeens besprongen. Stel nou dat je denkt, oh, dat zou het wel eens kunnen zijn. Want ik denk langzamerhand een beetje toe, dus het zou ook wel eens verveling kunnen zijn. Het is vaak als ze een tijdje wakker is, dan zie je er een beetje soms heen kijken en dan opeens begint ze te bijten. Dan is het dus een teken om volgende keer wat eerder wat met haar te gaan doen. Zodat ze voldaan is en dat ze moe is. En dat ze dus niet meer de behoefte heeft om jullie te bijten. Op dat moment zelf, hè, jij zegt ook al van ja, soms ruilen we dat dan iets. Bijvoorbeeld met een bijtring, maar dat helpt niet echt. Daarmee loop je het risico dat je zegt, lieverd, als jij van mij een bijtring wil, moet je me even bijten, kom ik er eentje bij je brengen. Hè? Want je beloont haar. Het bijten beloon je met een bijtring. En jouw bijten levert natuurlijk ook altijd veel meer aandacht op dan in zo'n bijtring. Want in zo'n bijtring ga je lopen bijten. Maar die zegt verder niks. Terwijl dat als ik jou bijt, of als ik jou in je broek ga hangen, je reageert altijd. Ik vind je zo leuk, je reageert altijd. Dus dat levert elke keer wat op. Dus als het verveling is, zorg ervoor dat het voor die tijd al wat heeft opgeleverd, dat ze daarna moe en voldaan kan gaan zijn. Dan zou het nog kunnen zijn, bijvoorbeeld tijdens spel, dat het spel net even wat te druk wordt. Dat ze van een vrolijke, kom, gaan we samen spelen, naar een gaat van de opwinding neemt wat toe. En de opwinding neemt zo toe dat ze denkt van, nou weet je, dat trektouwtje, dat geloof ik wel. Ik ga nu even in je vingers bijten. Zou kunnen. Dus dan kan je het spel wat eerder stoppen. Voorkomen dat ze te hoog in de opwinding komt. En dan duurt het spel misschien maar heel kort, maar dat is wat je hond op dit moment aan kan. Knuffelen, stoeien, is er ook zo eentje. Dat je de hond ergens aanraakt waarvan dat die zegt, oh, doe dat maar niet. Dat vind ik niet zo fijn. Zie ik soms wel bij honden, die worden dan geaaid, of die worden even over een bol geaaid, of ergens op een ander plekje van hun lijf, dat ze dan even doen. Of soms alleen maar dat. Van, doe je hand maar even weg, want dat vind ik niet zo fijn. Dus ga maar eens kijken of jij erachter kan komen, Marleen, wat de motivatie van je hond is om te bijten. Dat is het belangrijkste. Geldt voor alles. Wat is de motivatie? En als je de motivatie weet, dan is de oplossing vaak heel erg dichtbij. Dus er zijn meerdere redenen waarom dat ze dat doen. Ook allemaal besproken in dit mooie ultieme puppy bijten afleren handboek. Ga op zoek naar de motivatie. Als je de motivatie weet, kom je ook bij de oplossing. Ja? Voordat ik verder ga, dus Riva, Niels en Beauty Nailtech. Dat is een hele goede naam dit. Even het volgende. Ik weet niet of er op dit moment mensen zijn met een pup van tussen de 8 en de, zeg je wat, 12 à 14 weken, die in de buurt van Lelystad wonen en morgen tussen 11:30 en 11:30 geen plan hebben. Het volgende bericht speciaal voor jullie.
Zoals jullie misschien wel weten, ik heb het vast wel een keertje genoemd, ben ik ook docent bij de Martin Gauss Academie. En morgen geef ik les aan een groep instructeurs en gedragstherapeuten in opleiding. Ja, misschien zijn zij wel de toekomstige presentatoren van de puppyvraaggroep. En de praktijkdag die we morgen hebben gaat over leeftijdsfases. Dus ik heb 's middags heb ik al wel een paar pubers, maar 's ochtends kan ik nog wel een paar puppies bij gebruiken. Dus mocht je nou redelijk in de buurt wonen, je moet niet vanuit Zuidoost-Limburg even naar Lelystad komen rijden. Mocht je nou in de buurt wonen en je zou het hartstikke leuk vinden om een bijdrage daaraan te kunnen leveren, stuur mij dan even een mailtje. En dan graag met jouw naam, met de naam van de hond, de leeftijd van de hond, de ras van de hond en waar je vandaan komt. Die. Als je die eventjes opschrijft en naar mij toestuurt, wat we gaan doen is... De instructeurs en gedragstherapeuten in opleiding krijgen morgen wat voorbeelden van hoe je zou kunnen trainen met een jonge pup. Dus vandaar ook bij voorkeur tussen de 8 en de 12 à 14 weken. Hoe ze kunnen gaan trainen met een jonge pup. Jullie mogen daar gewoon bij blijven. Geen enkel probleem. Hartstikke gezellig. Jullie hebben ook de ruimte om vragen te stellen. Dan zie je de pup ook een keer. Dus dat maakt het helemaal interessant. Kunnen we bepaalde dingen zelfs uitproberen. Dus als je denkt, hey, hartstikke leuk. En ik heb morgen toch geen plannen. Stuur dan even een mailtje. En het mailadres is Edgar, E-D-G-A-R, .hondbewust, H-O-N-D-B-E-W-U-S-T, Edgar.hondbewust, @gmail.com, G-M-A-I-L. Als je daar je mailtje even naartoe wil sturen, dan reageer ik daar vanavond nog op. En dan is dat hartstikke leuk. En als je zegt, joh vriend, daar had je eerder mee moeten komen. Dat ben ik heel erg met je eens. Maar goed, dat is even niet gelukt dit keer. Dus als je het leuk vindt om mee te doen, stuur me even een mailtje. Alleen daarvoor. Niet dat je nu denkt, zo dat is handig. Dat mailadres heb ik even opgeschreven. Ik ga vanaf nu af aan al mijn puppyvragen daar naartoe mailen. Die worden niet beantwoord. Alleen deelname morgen, daar kan je op rekenen. Ja, die even als tussendoor. Gaan we nu naar Riva's Nails & Beauty. Ik heb mijn Golden Retriever pup van 8 weken. Hij flipt helemaal door als hij de bench in moet. Heeft u tips? Jazeker. En ik snap hem ook heel goed. Want wat er gebeurt, en als ik hem heel overdreven ga zeggen, dan snap je misschien wat ik bedoel. Wat er is gebeurd... jouw pup in de eerste angstfase die hij heeft in zijn leven, hè, de angst wint het nu wat van de nieuwsgierigheid, hebben we hem ontvoerd bij zijn moeder, zijn broertjes en zijn zusjes vandaan, hebben we hem bij een stel wildvreemde mensen met een nagelstudio neergezet, en bij thuiskomst, een beetje overdreven, is gezegd, nou, leuk dat je er bent, hier is je kamer, deurtje dicht, klaar. Ik zou ook gaan gillen, ik zou ook om mijn moeder gaan roepen. Dus die hond die moet even rustig aan wennen aan zijn nieuwe slaapkamer. Dus in één keer in de bench met deurtje dicht, dat werkt vaak niet. Dus wat jij nodig hebt, is het ultieme puppy bench training handboek. Daar staat namelijk een heel stappenplan in, hoe je je hond op een leuke manier aan de bench kan laten wennen. Dus overdag bijvoorbeeld, wel zijn eten in de bench, wel zijn drinken in de bench, ze spelen in de bench. Elke keer als die in slaap valt, op je schoot, op weet ik veel waar, til je hem op, leg je hem lekker in de bench, kan hij daar wakker worden, kan hij er weer uit komen lopen. Want de deurtje staat voorlopig nog even open. 'S Nachts zou je wel het deurtje al dicht kunnen doen, maar dan is hij de hele dag is die voldaan. Heeft hij van alles en nog wat gedaan? Nou ja, van alles en nog wat. Hij heeft 18 à 20 uur per dag liggen slapen, maar hij is voldaan. Even kijken, René zegt, hallo, we hebben een kruising Ridgeback Shepherd, een teefje van 1,5 jaar oud. Hoe leer ik haar het likken af, vooral nu het weer korte broeken weer is? Met vriendelijke groet, René. Er zijn radiozender volgens mij, Radio 10, Gerard Ekdom. Die heeft zo'n jingle dat je Martin Gauss hoort roepen, niet likken, niet likken. Daar moet ik nu meteen aan denken nu je dit zegt. Dit is echt een puppenvragenuurtje, René. En jij hebt dan een volwassen dame in huis. Ze is nog niet helemaal volgroeid, maar ze is wel redelijk volwassen. Dus ik zou deze vraag even bij een lokale hondenschool stellen. Of je mag ook een mailtje sturen. Dan kom ik bij je langs voor een privéles. Maar binnen dit medium, dit is echt wel bedoeld voor pups tot, zeg eens wat, 6 tot 8 maanden. En jouw jonge dame is echt wat te oud hiervoor. Sorry. Snel door naar de volgende puppenvraag. Dag Edgar, mijn puppy komt over 8 weken midden juli bij me. Na het lezen van reeds 7 boeken begrijp ik nog steeds niet hoe op 8 weken te starten met socialisatie zonder dat hij alle vaccinaties kreeg.
Nou, het mooie is, Tamara, en ik snap heel goed wat jij zegt, hè. Vroeger zeiden we altijd, totdat je hond 12 weken is, dat hij bepaalde vaccinaties heeft gehad, moet je vooral niks met hem gaan doen. Toen kwamen we erachter dat het socialiseren, hoe jonger dat hij is, des te beter dat het is, des te makkelijker dat het beklijft. Dus dingen zoals naar een hondenschool gaan, mag je al als de hond ook pas één vaccinatie heeft gehad. De reden dat niet alle vaccinaties in één keer komen, is omdat je hond ook antistoffen heeft gekregen van zijn moeder. En die antistoffen die nemen langzamerhand af en ter vervanging daarvan krijgt hij een vaccinatie voor nieuwe antistoffen. Sterker nog, stel dat die antistoffen zo afnemen en ik zou hem daar vaccineren terwijl dat er nog antistoffen in dat lijf zitten, dan doet die vaccinatie helemaal niks. Daarom moet je ook een paar keer terugkomen, dat als het de ene keer niet lukt, dat hij hem dan de andere keer wel pakt. Maar we willen natuurlijk wel dat hij op jonge leeftijd op scherm heeft. Dus ga lekker met hem op stap, ga lekker met hem socialiseren, ga lekker met hem naar buiten. Mijd natuurlijk wel van die hele drukke hondenuitlaatveldjes, waar mogelijk honden met giardia rondlopen en dat soort dingen. En weet ik veel wat allemaal bij zich dragen. Dat zou ik nog niet per se doen. Maar ga lekker met je hond naar buiten. Ga hem lekker laten wennen op afstand. Ik neem altijd maar de markt als voorbeeld. Niet dat ik nou per se vind dat jij met je hond over de markt moet. Maar stel er is een keer braderie in de straat. Is het wel fijn als je gewoon naar huis kan. Dus stel je gaat. Hier in Lelystad hebben we twee markten. Eén is op zaterdag. Dat is de grote, een paar straten lang. Stel dan niet heel veel voor hoor, maar is wel het grootste van de twee. En de ander is op dinsdag. En die is bij een ander winkelcentrum. Eigenlijk gewoon goed, je gaat naar binnen, loopt het paardje door, je loopt er weer uit en klaar is de markt. Als ik mijn pup zou willen socialiseren op de markt, dan ga ik met hem op afstand zitten. Gewoon ergens niet in de buurt van de markt. Ik ga de markt niet op, maar ik ga misschien wel op 50 meter afstand ergens staan. Op een grasveldje. En dan gaan we gewoon eens met z'n tweeën kijken, luisteren en mijn hond ook ruiken. En ik trouwens ook. Ruiken naar wat er allemaal op die markt gebeurt. Want hij hoeft niet op de markt te zijn om de visboer en die kippetjes en de groenteboer en zo allemaal te ruiken. Dat ruikt hij van afstand ook dan. En dan kan hij gewoon van afstand eens op zijn dode gemak gaan kijken. En ik zou dan 's ochtends rond 8:30 gaan. Dan zijn alle moeders hun kinderen naar school aan het brengen. Maar die standbouwers zijn wel klaar. Want het is een beetje lullig als zo'n standbouwer iets keihard laat vallen, die hond schrikt en hij wil nooit van zijn leven meer naar de markt toe. Maar op afstand 2, 3 minuutjes en dan gaan we lekker naar huis. Hoppakee, vandaag hebben we gesocialiseerd. Meer hoef je niet te doen op een dag. Hou het kort. Doe één nieuw ding per dag. Eentje. Want als je je hond uit gaat laten, ervaart hij al heel veel nieuwe avonturen. En als je de hond in plaats van zo de straat uitloopt, een keertje zo de straat uitloopt, blijkt dat daar met zijn kat achter het raam zit. Blijkt dat daar een bushalte is en de bus ontlucht zijn remmen. Dus je hond maakt al zoveel mee op een dag. Daarom slaapt hij ook zoveel. Hij maakt al zoveel mee op een dag dat je daarnaast nog maar één dingetje hoeft te doen. Dus download een socialisatielijstje. Even googlen, socialisatielijstje hond. Die download je. En dan ga je gewoon eens kijken naar dingen die bij jou in de buurt voorkomen. Ik geef je even een voorbeeld. 2 wijken geleden woonde ik in een wijk waar denk ik 90% van de inwoners blanke huid, sommigen een brilletje, sommigen een baardje, maar dat. De vorige wijk waar ik woonde was denk ik 70% van de inwoners was van allochtone afkomst. Moet je je voorstellen dat ik in 2 wijken terug mijn hond had gesocialiseerd met rondjes door de wijk. Ik was vervolgens met hem verhuisd naar de 70% allochtone wijk. Met mensen met andere kleding, met mensen met andere geurtjes, met andere kookgeurtjes, met van alles en nog wat. Dan had het zomaar zo kunnen zijn dat mijn hond daar serieus van onder de indruk zou zijn geweest. Dus ga op zoek naar de dingen die in jouw leven voorkomen. Je hoeft echt niet alles te doen. Weet je, als je zeker weet, ik ga echt nooit met de bus, nooit met de trein, dan doe je het niet. Maar je kan natuurlijk, misschien koop je over een paar jaar wel een keer een huis. Dat je denkt van, oh, als ik langs het station loop, kom ik zo in het park terecht. Dan is het wel fijn dat hij niet schrikt van de geluiden van de trein. Dus ga eens met hem, niet op het perron, maar gewoon buiten bij het station. Ga daar gewoon eens lekker op een bankje zitten. En wacht even tot er een paar keer treinen voorbij zijn gekomen. 2 minuutjes. En weer door. En weer naar huis. Dus dat soort dingen kan je echt al wel gaan doen. Dus maak je geen zorgen. Je mag er ook wel een beetje van uitgaan dat als volwassen honden goed zijn gevaccineerd, kan je gewoon vragen natuurlijk, dat daar dus ook niks speelt waar dat hij aan je hond kan overdragen. Dus je hond mag ook al wel kennis gaan maken met
bepaalde honden, maar geen uitlaatveldjes. Vind ik überhaupt nooit een goed idee. Ook niet voor volwassen honden, maar zeker niet voor een pup. Ja, dus ga dat lekker doen. Ik gaf net wat tips ter kennismaking. Als de pup toch pas midden juli komt en je gaat tussendoor nog een keertje aan de fokker, neem even dat t-shirtje mee waar je in geslapen hebt. En vraag even of hij dat 2-3 keer per week eventjes ergens over de deur wil hangen. Niet te dicht bij de nestbak. Maar dan weet jouw pup al, en al die andere pups trouwens ook, maar dan weet jouw pup al, hey, die hoort in mijn leven. Want die geur die ken ik nog van thuis. Dat helpt vertrouwd voelen met jou als die dadelijk is. Succes Tamara. Even kijken, voordat we naar de laatste vragen toe gaan, even voor de mensen die wat later zijn ingeschakeld. Hoi, ik ben Edgar. Van harte welkom bij het Puppy Vragenuurtje. We hebben al heel veel vragen beantwoord. Misschien lukt het ook wel, want Tamara heeft vragen in meerdere berichtjes onderverdeeld. Dus misschien lukt het ook wel om alle vragen te kunnen beantwoorden. Dus daar gaan we dadelijk snel mee verder. Mocht je nou aan het einde van de rit denken, ik wil meer informatie, wat heb ik allemaal gemist? Nou, je kan natuurlijk sowieso de filmpjes altijd even terugkijken. Hè? Eerste onderwerp van vandaag was castratie. Altijd een interessant onderwerp. Maar mocht je nog andere dingen willen weten, kijk dan eventjes hieronder. Hieronder, onder dit schermpje, staan namelijk allemaal links naar blogs, vlogs, boeken, cursus. Je kan zo gek niet opnoemen of het staat ertussen. Het enige wat er niet tussen staat, is een privéles met mij. Mocht je nou graag een privéles met mij willen, omdat je denkt, ik trek het niet meer. Wat nou roze wolk zo'n pup in huis? Ik weet het niet meer, ik zie het niet meer. Ik heb hulp nodig. Nou, ik kom graag bij je langs. Het tarief daarvoor is €75. Heb je me een heel uur? Plus 19 cent per kilometer gerekend vanuit Lelystad. Ja, dus dan kan je voor jezelf een beetje uitrekenen. Heen, terug, keer 19 cent plus €75. Dat is wat je kwijt bent. Dus mocht je daar behoefte aan hebben, dan mag je een mailtje sturen naar info@puppygroep.nl. Al het andere staat de informatie hieronder. En kan je natuurlijk ook gewoon vinden op de website puppygroep.nl. Dat kan ook. Als je nog niet hebt geabonneerd, doe dat dan. Krijg je volgende keer een melding op het moment dat we live gaan. Ben je er gewoon vanaf moment 1 gelijk bij. En ik noemde 4 boeken. Ik deed zo, zag je? Maar het zijn er 4. Ik noemde 4 boeken nog even. Het ultieme puppy bench training handboek. 75 bladzijden is dik. Ook als e-book, ook als luisterboek. Met heel veel meer informatie dan alleen maar een stappenplan van hoe leer je je hond benchen. Het ultieme puppy bijten afleren handboek. Ze hoeven van mij niet bijten af te leren. Maar dan wel aanleren waar ze wel in mogen bijten. Ja, dus niet in mijn voeten, niet in mijn tenen, niet in mijn neus, niet in mijn oren, niet in mijn vingers. Wel in vlostouwtjes, speeltjes, kommetjes, kousstaafjes, dat soort dingen. Dus blijf vooral bijten, maar niet in mij. Het ultieme puppy zinnelijk maken handboek. Nou ja, hetzelfde verhaal. Hè. Veel meer informatie dan alleen maar. Plas of poep aanruimen. Plas of poep opruimen. Zelfs daar staan nog tips over in. Dat als je hond in huis heeft geplast of gepoept, waar moet je dan rekening mee houden? Nou, bijvoorbeeld, stel je hond heeft geplast in huis. Je pakt even zo'n geel vaatdoekje of zo'n chlorixdoekje. En je gaat dat oplopen ruimen terwijl dat de hond erbij staat te kijken. De kans dat hij getriggerd wordt door dat doekje wat heen en weer gaat. En dat hij denkt, leuk man, als hij geplast heeft gaan we daarna spelen. Dat helpt niet met de zinnelijkheidstraining. Want dan denkt hij op een gegeven moment, ik verveel me. Als ik ga plassen, dan pak je altijd dat gele doekje. Kunnen we daarna lekker spelen. Nou, ook dat soort tips staan hierin. En tenslotte het ultieme puppy alleen laten handboek. En de vaste kijkers die weten het. Ik ben geen groot voorstander van die hond heel lang alleen laten. Het zijn gezelschapsdieren. Wij hebben de hond ook genomen vanwege het gezelschap. En dan 's ochtends om 8:30 zeggen. Schat, ik ga naar mijn werk tot 5:00. Dat is hem natuurlijk niet. 3,5 uur is mijn grens. Als mijn hond langer alleen moet zijn dan 3,5 uur. Dan regel ik een oppas. Ik ben afgelopen zondag met de kinderen bezig zwemmen. Ik had eigenlijk andere plannen. Maar ik had geen oppas geregeld en het was veel te lekker weer. Dus ook al mijn relaties zijn dan lekker met de kinderen en met de hond lekker buiten. Dus toen dacht ik, oké, op een 30 minuten, 40 minuten rijden is er een leuk zwembad. Ik rond me even af, 3 kwartier heen, 2 uur daar zijn, 3 kwartier terug, zijn we 3,5 uur verder. Mooi, gaan we doen. Jongens, zwembroek aan, we gaan. Dat. Als het langer is, ja, dan regel ik iemand. Of kan ik dus niet. Dat zou ook nog kunnen. Tot zover de boeken. Snel naar de vraag van Manon. Manon zegt, hoi hoi, we hebben een kooiker van net 1 jaar. Nu eet ze ontzettend slecht, lijkt ons uit te dagen. We geven haar gelijk te eten met onze andere hond en loopt weg bij haar bak. Gaat af en toe terug.
Zodra de andere hond erbij komt, rent ze erop af en blaft ze. Hoe kunnen we hiermee omgaan? Moeten wij als ze weglopen de bak weghalen? Ook voor jou geldt, maar dan, het is natuurlijk geen puppyvraag, want je hebt echt wel een volwassen hond met een eenjarige, of in ieder geval een bijna volwassene. Ik geef je een hele kleine tip. Geef ze eens apart van elkaar te eten. Dus de ene in de keuken en de andere in de gang. Kijken wat er dan gebeurt. Die zou ik doen. En voor de rest zou ik het willen zien. Dus je mag me mailen voor een privéles. Maar zo 1, 2, 3 weet ik niet precies wat er gebeurt. Maar bij twee honden, mijn ervaring is dat het vaak wel werkt als je ze even apart van elkaar zet. Dus, en als je je uitdaagt, hey, best, zet je het neer, eet ze het niet op, hou je het weg, probeer het later vandaag nog een keer. Maar dat doe ik zonder de hond te kunnen zien. En je hond is eigenlijk wat te oud om adviezen te geven, terwijl dat ik de hond niet ken. Dus vandaar liever dan een privé. Even kijken. Leen zegt, ik verwacht een Sheltie van 8 weken. Ik heb een Border Collie pup van 8 maanden in huis gehad, maar dat ging niet zo goed met de bange poes van 6 jaar. Zou het met de puppy beter verlopen normaal gezien? De Border Collie is inmiddels weg, omdat hij mij beet keer na keer als hij zijn zin niet kreeg. Het was een herplaatsing. Ja, dat weet ik niet. Want de vraag is hoe de Sheltie ermee omgaat. In beide gevallen heb je natuurlijk wel een drijvende hond. Dus dat ze de kat op gaan zoeken, is wel, die kans is wel groot. Weet je, Border Collies drijven de schapen bij elkaar. Als ze geen schapen hebben om te drijven, drijven ze de katten, of de kinderen, of de fietsers, of de automobilisten wel bij elkaar. Dus het is niet zo'n ja-nee antwoord. Ik heb bij het begin een vraag gekregen van hoe kan ik de pup het beste introduceren bij de katten. Kijk het filmpje nog eventjes terug. En misschien dat je daar iets aan hebt. Dus die zou je kunnen overwegen. Even kijken. Jacqueline, ik heb een berichtje van Jacqueline. Jacqueline zegt, krijg pra. En daarna, sorry, dit gaat iets fout. Maar daarna heb ik helemaal niks meer van je, Jacqueline. Dus als je je vraag nog wil stellen, doe het snel. Dan ga ik eerst naar die van Wendy. En als je je vraag nog stelt, pak ik hem mee. En anders zijn we gewoon klaar. Want dan is het ook al wel 8 uur geweest. Even kijken. Wendy zegt, hoi Edgar, onze pup Flo van 9 weken slaapt goed in de ren. Deurtje mag ook dicht. Om 1 uur of 4 in de nacht na het plassen gaat ze piepen. Ik haal haar er dan uit. Wens je hier aan. Ja, die kans is wel groot. Ja. En ik vind het op zich, snap ik wel dat je zegt, weet je, ik haal je eruit. Deels voor de buren. Want dat helpt natuurlijk ook niet. Deels voor de andere mensen in huis mogelijk. Dat helpt natuurlijk ook niet. Maar als je haar er elke keer in stopt, wacht totdat ze gaat piepen en eruit haalt, dan leert ze wel vrij snel van, oh, dus als ik ga piepen, mag ik eruit. Want dat ga ik overdag ook eens proberen. Dus mijn vraag aan jou is, wat doe jij om 1 uur of 4? Wacht jij totdat ze moet plassen? In de zin van, wacht je totdat ze gaat piepen, waarmee dat ze aangeeft dat ze moet plassen, en haal je Flo er dan uit en ga je dan met haar naar buiten? Of zet je de wekker? Stel nou dat jij zegt, nee, ik lig gewoon lekker te slapen en als ze begint te piepen, dan trek ik me aan, dan ga ik naar beneden, ga ik naar buiten en dan gaan we even plassen. Dan heeft ze nu al wel een beetje het ritme, dus als ik ga piepen mag ik eruit. Want dat is namelijk wat je er hebt aangeleerd. Piepen betekent we gaan naar buiten om te plassen. Als je dat nu doet, dan is mijn advies om, nou ja, jij zegt om 1 uur of 4 in de nacht na het plassen gaat ze piepen, dus om 4 uur heeft ze al geplast, zet de wekker op 3:15, maak je hond wakker om even buiten te gaan plassen. De kans is dan veel groter dat ze buiten naar jou staat te kijken van je bent niet goed, het is midden in de nacht, wat doen we hier? En dat als ze geplast en gepoept heeft en je gaat weer naar binnen, of alleen geplast heeft, en je gaat weer naar binnen en je doet het weer in de bench, dat ze je nog even aankijkt. Je bent niet goed wijs. Midden in de nacht. En dan sneller doorslaan. Wat er nu gebeurd is, jouw hond wordt wakker. Wordt wat onrustig, want moet plassen. Gaat misschien dus wel piepen, maar dat weet ik niet. Dat vul ik niet heel erg in. En jij wordt wakker en gaat met je hond naar buiten. Maar je hond is altijd je wakker. Jij bent blij als je weer in bed ligt, want toen jij werd wakker gemaakt. Maar als je die rollen om gaat draaien, dus als jij de wekker zet. Jij gaat de actie ondernemen om het aan te trekken, om je hond wakker te maken. Je gaat met je hond naar buiten en je komt weer terug. Dan is je hond degene die wakker is gemaakt en denkt,
Oh, midden in de nacht. Jij bent dan wel wakker, maar dat is even de investering die je doet om uiteindelijk je hond langer door te laten lopen. Dus een paar keer, een paar dagen zet je je wekker dan op 3 uur en dan zet je hem een keertje op 3:30. En als dat goed gaat, dan zet je hem eens een keertje op 3:45. En om 4:15 en om 2 uur. En zo ga je een beetje spelen dat het echt wel onvoorspelbaar voor je hond wordt. Hoe laat je komt. Want zou je elke nacht je wekker op 3 uur zetten, dan wordt je hond vanzelf voor de wekker om 5:03 wordt je keertje wakker. Dus dan ga je dat wat onvoorspelbaarder doen. Waarmee dat je eigenlijk tegen de zegt van, lieverd, slaap jij maar lekker door. Als je moet plassen, kom ik je aan. Geen zorg. En dan ga je die tijd steeds groter maken. En dan creëer je uiteindelijk die zindelijkheid. Nou, je reageert wel, dankjewel. We slapen naast haar inderdaad. Sowieso erg goed. En reageer op haar gepiep. Dus die hebben we gehad. Dus daar kan je dat kan je nu gaan veranderen. En ik weet niet hoe lang je al naast haar slaapt. En maakt het eigenlijk niet zo gek voor uit of dat jullie naast de bench slapen of dat de bench naast je bed staat. Doe dat altijd lang genoeg zodat je hond kan wennen en kort genoeg dat het geen gewoontegedrag wordt. He? Want anders loop je het risico. Dus als je op een gegeven moment zegt, tenzij dat je zegt, nee, je mag de rest van het leven naast ons blijven slapen, dan is het natuurlijk ook goed. Maar anders zou ik zeg maar 3 nachten naast haar slapen, dan kijken of dat je de afstand al iets kan vergroten. Om te voorkomen dat je dadelijk 3 weken naast haar slaapt. En dat je dan zegt, nou schat, hè, je bent nu al 11 weken, het wordt nu ook wel eens tijd dat je alleen gaat slapen. En dat ze dan zegt, ja ho ho ho, maar zo zijn we niet getrouwd. Ik heb nog nooit van mijn leven alleen geslapen. Ik had eerst broertjes, zusjes en mijn moeder, daarna 3 weken jij. Dit is de deal die we hebben. Daar gaan we niet zomaar verandering naar brengen. En dan loop je het risico dat het veel lastiger is om haar alleen te laten slapen. Je zegt, dat doen we nu 1 week. Nou, dan zou je bijvoorbeeld, nu we toch nog aan het praten zijn, staat de bench naast het bed of slaap jij naast de bench? Bijvoorbeeld in de woonkamer of zo. Als je daar nog even op wil reageren, kom ik daar zo terug. Even Iris, even snel, kom ik dadelijk op die van jou terug. Iris zegt een aansluitende vraag op dit verhaal. Onze pup wordt tussen 6 en half 7 wakker. Prima tijd wat ons betreft. Maar wij worden dan wakker van zijn gepiep. Moeten wij ook eerder de wekker zetten? Ligt er een beetje aan, wordt hij wakker wakker? Dat hij zegt, wakker, ik heb lekker geslapen de hele nacht door, hartstikke goed, niks aan de hand. Of wordt hij wakker omdat hij moet plassen? Als jij zegt, nou, het is echt wel met gekruiste beentjes, dus we moeten wel meteen naar buiten omdat hij moet plassen, dan zou het zomaar kunnen zijn dat hij in het dagelijks leven, als hij niet had hoeven plassen, nog langer had geslapen. Dus dan zou ik misschien de wekker wel eventjes... Dus dan zou je de wekker eventjes kunnen zetten. De vraag is, als je om, wat zei je, 6 uur of 7? Ja, als je om 5 uur de wekker gaat zetten, of dat hij dan nog gaat slapen, want het is al licht en er fluiten al vogeltjes. Dus dat is even een dingetje. Als jij zegt, dit is nu oké wat ons betreft, dan kan je het nog eventjes zo laten. Mocht je een keer om 5:45 wakker zijn en denken van, nou, we blijven nog even een kwartiertje wachten, ze zal zo wel gaan piepen. Hij zal zo wel gaan piepen. Dan zou je er ook om 5:45 uit kunnen gaan om hem eruit te gaan halen. En dan mee te nemen plassen, zodat hij niet leert als ik piep, word ik tenminste op. Ja, even snel terug naar die van Wendy. Wendy zegt, de ren staat in de woonkamer, wij slapen ernaast. Oké, de ren staat hier, je slaapt ernaast. Mijn advies zou zijn, schuif vannacht jouw matras eens een metertje op. Dus dat je wat meer afstand creëert. Gewoon nog steeds goed, als de hond begint te piepen van, ik voel me zo verdomd alleen. Kan je even snurken, kan je, het is goed schat, niks en dan. Dat. Als een meter te veel is, doe je een 0,5 meter. Hè? Maar gewoon, dat je in ieder geval langzamerhand wat meer afstand gaat creëren. En dat je misschien, het is nu dinsdag, dat je misschien zaterdag gewoon lekker op de bank kan slapen. Tenminste, ik weet niet hoe jouw bank is. Misschien slaap je helemaal niet lekker. Maar dat je zaterdag op de bank kan slapen. En dat je volgende week ergens, nadat die 's nachts om 4 uur is geweest, om 3 uur, want je hebt de wekker gezet, en dan gaat daarna lekker moe terug zijn bench in, om lekker verder te slapen, dat jij nog heel even op de bank blijft liggen. En dan denk ik, ga mooi weer eens eertje in mijn eigen bed slapen, kijk hoe dat ligt. En dat je dus op die manier de nachten alleen steeds een stukje langer maakt. En jouw nachten, pardon, bij de hond steeds een stukje korter.
om te voorkomen dat dit heel erg bent. Ik was laatst bij iemand op een spreekuur, op een privéles, hè, die had gemaild naar info@clubgroep.nl. En was ik bij iemand en die slaapt al heel lang in de wanken. Dus om te voorkomen dat jij je bed kan gaan verkopen dadelijk, omdat je daar toch nooit meer in slaapt, zou ik die afstand al wel wat groter maken. Ja, nou, tot zover. Ik wens jullie een hele fijne avond voor, volgens mij, zeg ik zo uit mijn hoofd, de voetballiefhebbers. Prettige wedstrijd vanavond. Vrijdagochtend ben ik er weer. Volgende week, maar daar zijn we nog niet, heb ik de boel een beetje omgegooid. Ben ik eerst een keertje ochtends en dan een keertje avonds. Maar goed, dat zijn zorgen voor vrijdag. Dat komt dan wel. Veel plezier met je hond. Geniet van het mooie weer. Denk een beetje aan de warmte. Ik zag vandaag ook weer iemand met een fiets met zijn hond ernaast met 22 graden. Veel te warm, dat zullen jullie nog niet doen. Maar als je ergens loopt, morgen wordt het richting de 26 graden geloof ik. Als je ergens loopt, lekker op je teenslippertjes. En je hond dartelt lekker naast je. Trek je teenslipper eens uit en zet je blote voet eens op het asfalt of op de straattegels. Om te voelen hoe warm dat het is. En als jij op een gegeven moment denkt, zo, ik heb bijna de blaren om mijn voeten. Denk dan even aan je hond. Ja, het kan op een gegeven moment gewoon te warm zijn. Laat je hond dan liever op het gras lopen dan op die hete ondergrond. Als je de rug van je hand, hè, dit is veel meer gewend, hier zit veel meer eelt. Als je de rug van je hand niet bijvoorbeeld 5 seconden op de warme grond kan laten liggen, is het ook te warm voor de voeten van je hond. En je hond raakt zijn warmte kwijt door te hijgen en door te zweten door zijn voetzooltjes. Maar als dat dus op een hete ondergrond is, kan die zijn warmte niet kwijt. Dus denk met dit warme weer alsjeblieft aan je pup. Geef hem voldoende rust, geef hem voldoende water. En dan groeit hij vanzelf uit, bijna vanzelf uit, tot een mooie volwassen grote hond. Oké, dit was hem. Hele fijne avond. Tot vrijdagochtend en anders tot volgende week een keertje. Doei doeg! Roos vraagt, nog even snel, ben nog niet weg. Roos vraagt, waarom geen antwoord? Omdat ik je vraag niet heb gezien, Roos. Dus vrijdagochtend om 10 uur ben ik er weer, Roos. Maar ik heb echt je vraag niet gezien. Ik heb even teruggescrolld. Er staat geen vraag van Roos tussen. Tenminste, niet bij mij. Dus vrijdagochtend 10 uur meteen stellen. En dan ben je een van de eerste die aan de beurt is.